is een medicijn om HIV te voorkomen. Hoe kan dat dat het wel bestaat en dat het er in Nederland niet is? Toen ik het net hoorde, douchte ik ook 3 keer per dag. Want ik voelde me vies. Ik voelde me niet meer mezelf. Die discussie die er toen was, toen de pil op de markt kwam, die wordt nu steeds weer aangehaald, ook bij de PrEP. If the number of HIV positive people and the number of testing remain the same, and then people start to get the PrEP, then we can decrease the new cases of HIV infection to 0, no new cases per year by 2020. Stel je voor dat je seks zou kunnen hebben zonder condoom en toch geen risico zou lopen op HIV. Dat klinkt ideaal, maar het kan ook, want er is al sinds een aantal jaar een middel op de markt, PrEP genaamd, dat je preventief beschermt tegen het krijgen van HIV. Dat lijkt dus alsof dit middel eventueel een tot nu toe heel moeilijk te stoppen epidemie voorgoed kan oplossen. PrEP werkt als een soort anticonceptiepil. Het is een combinatie van 2 HIV-remmers, tenofovir en emtricitabine. Zij zorgen ervoor dat HIV zich niet meer van cel tot cel kan verspreiden. Wie PrEP neemt, is de vermenigvuldiging van HIV-cellen in het lichaam dus voor. Toch is PrEP in Nederland op dit moment alleen echt vrij toegankelijk voor een kleine groep mensen die meedoen aan een onderzoeksproject van de GGD. Dit onderzoek richt zich alleen op mensen met een extra hoog risico op HIV. Een van hen is Richard, de eigenaar van Gay Fetish Club Church. Club Church is een plek waar homomannen komen om te dansen, drinken. We hebben darkrooms beneden en ook boven mochten mensen seks hebben. Eigenlijk overal. Ik ben uit de kast gekomen in 1984. Dus, en dat was in Sydney, Australië. En dat was het allereerste jaar van de AIDS-epidemie. Dus ik heb mijn hele leven eigenlijk geleefd met de angst voor AIDS en HIV. En ik heb seks met heel veel mensen gehad. Maar heel veel. maar toch altijd met condooms. Dus ja. Dat is wel minder risico dan je seks met één iemand hebt zonder condoom. Ja. En nu dan, nu je aan de PrEP zit? Gewoon vaker zonder condoom, ja. Ja. Vind je dat dan niet eng? Nee. Natuurlijk zit je in je hoofd. Ja. Het is echt een alfabet aan andere cellen. Maar de grootste angst was altijd voor HIV. En die is gewoon weg, dus. Ja. Dus dit zijn die pillen? Ja, dat is de hele controversiële pil. Yeah. PrEP. Dat is het. Dat is de miracle pil. Dat is hem dan. Ja, is een miracle pil? Ja, eigenlijk wel. Vind ik wel. Met PrEP is die angst gewoon weg. En dat is gewoon echt voor mij een enorme verandering. Opluchting en openbaring eigenlijk. Hoe het kan zijn zonder die angst. Voor wie niet in het GGD-onderzoek zit, kost PrEP op dit moment ongeveer €600 per maand. Te duur voor de meeste mensen. Daarom willen activisten dat de overheid er per direct voor zorgt dat het vergoed wordt. De mensen die deze acties aanjagen, hebben zich verzameld in de actiegroep PrEP Nu. Anthony Ome is een van de oprichters van de groep. Maar jullie begonnen dus met 5 man. Ja, vanuit afgelopen ongeduld jaar. Eigenlijk. Ik denk dat er heel veel ongeduld was bij mensen, zowel uit de HIV-vereniging als bij mensen die mensen met HIV, mensen zonder HIV. Iedereen zat gewoon heel ongeduldig te wachten van wanneer leiden die onderhandelingen nou eens een keer tot iets. Ja. En je ziet ondertussen het ene land naar het andere PrEP invoeren. Hè, nu ook gewoon landen als Thailand is PrEP beschikbaar. Maar ook in Kenia heb je echt officiële PrEP-programma, zeg maar. In Amerika is het verbluffend hoeveel resultaten er al zijn. En ondertussen gebeurt er hier niks, dachten wij. Er gebeurt wel van alles, er gebeurt achter de schermen veel, maar het schiet niet op. Los van dat je natuurlijk inzet voor de community, maar heb je zelf ook mensen verloren of heb je het echt aan hun lijve meegemaakt? Ja, ik heb te veel mensen verloren, ja. Echt. Ik heb te veel mensen zien en eerst zien creperen en vervolgens dood gezien gaan aan AIDS. In de jaren 90 vooral. Ik herinner me nog iemand, die kwam ik tegen in de oude Hoogstraat. En die zei, ja, ik heb me laten testen. En ik zeg, en? Ja, positief. Ja, jij ook, zei die zo tegen mij, weet je wel. Ik wist bijna zeker, want iedereen had HIV.
Maar 2 of 3 weken nadat ik hem daar gezien had, stond een overlijdensadvertentie in de krant van hem. En ik was gewoon totaal gechoqueerd. Zo snel ging dat vaak. Vanaf midden jaren 90 daalt het aantal aidsdoden flink, omdat de eerste aidsremmers op de markt komen. Maar het aantal HIV-besmettingen is in de jaren erna hoog gebleven. En is nu nog even hoog als in de hoogtijdagen van de aids-epidemie. Ik ben eens achtergekomen in zomer, bijna 4 jaar geleden nu, werd ik heel erg ziek. Dan zijn we naar de huisarts gegaan, bloedonderzoeken gedaan, toch ook maar HIV erbij geprikt. Ja, je bent homo dus ja, maar niet denkende dat dat zou kunnen zijn. Maar toch diep van binnen wist ik wel dat het niet goed zat. Hey. Hoi. Hoi. Wie is dat? Charles. Hi. Ik heb vroeger, toen ik net in Amsterdam kwam wonen, was ik begonnen met drag. En dat doe ik nu minder. Omdat minder tijd voor, minder affiniteit weer mee. Maar ik denk dat dat ook is gekomen toen ik net ziek was geworden. Dat werkte ook met het verwerkingsproces van de ziekte zelf. Want je bent even iemand anders en diegene heeft geen HIV. Had je het gevoel dat je risico liep? Nee, want ik was in een relatie toen. Hoe heb je, van wie heb je het gekregen? Nou, mijn ex. Eigenlijk de eerste jongen waarmee ik echt serieus aan het daten was. En ik was gelukkig, dus ja, we deden het wel onveilig, dan zei ik. Ja. En blijkbaar is het toen denk ik of vreemd gegaan. Of had hij het misschien toch... Nu is er dan dus sprake van dat er PrEP is, dat er een pil is wat het preventief zou kunnen voorkomen. Zou je jouw 18-jarige zelf adviseren om het te slikken, nu? Nee, ik zou mijn 18-jarige zelf hebben geadviseerd, doe het veilig. Met condoom? Met condoom. En niet allebei? Nee. Dat het ministerie van Volksgezondheid op zich laat wachten met een vergoeding voor PrEP komt omdat zij de toepassing en kosten tot in detail willen onderzoeken. Ze waarschuwen voor een te simpele inschatting van wat er allemaal bij een PrEP-kuur komt kijken. PrEP is een goed preventiemiddel tegen HIV. Maar er moet dan een HIV-test gedaan worden. Er moet een controle gedaan worden op lever- en nierfuncties. En zoals we dat nu een beetje volgens Amerikaanse richtlijnen willen gaan doen in Nederland, is dat mensen 4 keer per jaar komen en dat je 4 keer per jaar die onderzoeken doet. En dat er ook 2 of 4 controles, bezoeken aan een ziekenhuis plaatsvinden. Dus ja, je maakt van mensen die eigenlijk nooit in een ziekenhuis komen, gezonde mensen die wel naar het ziekenhuis moeten. Dus in principe patiënten. Maar veel mensen menen dat de situatie te nijpend is om af te wachten wat de overheid doet. Met als gevolg dat er op zoek gegaan wordt naar manieren om zelf op een goedkope en snelle manier aan PrEP te komen. Iemand die daarin kan voorzien is bijvoorbeeld Dr. Deen, die een PrEP-kliniek in Bangkok heeft. We ontmoeten hem in Amsterdam op de Gay Pride. Sinds 2014 PrEP was approved in Bangkok. And how would you describe the current situation in Holland if you compare it to what's going on in Bangkok right now in terms of availability of PrEP? So far, what I've heard is like 2 years behind Bangkok. Yeah. Yeah. For example, I have somebody just travel to Bangkok just to get PrEP, and then they can get like, and because it's legal there, and once they get it there, they can take it here. Wat vind je ervan dat het nu in Nederland nog niet beschikbaar is? Nou ja, ik heb wel heel vaak Amerikaanse vrienden die dan vragen hebben van ja, waarom zit je eigenlijk niet aan de PrEP? En dan denk ik zo van ja, waarom zit ik eigenlijk niet aan de PrEP? Ik denk dat eigenlijk iedereen wel een beetje elke bescherming die ze kan hebben, moeten hebben. Ik denk dat er heel veel mensen een idee hebben dat er een soort van verschillende soorten homo's zijn. En dan de onverantwoordelijke is dan vooral de homo die HIV positief is, geen condoom gebruikt, erop losneukt en geen vaste partner heeft. Net zoals hetero's wel eens niet altijd zo verantwoordelijk zijn zoals ze zijn, maar een aftermorning pil hebben of een pil hebben. En ik denk dat homo's ook recht hebben op die mogelijkheid. Als jij seks wil hebben en beschermd wil worden door PrEP, ook heel goed, want PrEP werkt. If it became available here to everyone, what could it mean for the HIV epidemic? It will be a real sexual revolution. If people start to get PrEP,
then it will help reduce HIV. And we can expect that it will be reduced sharply by 2020. And then after PrEP era, we can end the HIV. Good to see you in person. So if I would just ask you, is there any way you can help me in getting as many people on PrEP in the Netherlands? That's my goal, my purpose anyway, to get people who have high-risk sexual behavior, no matter, regardless of their, if they are MSM or non-MSM, I want them to get the PrEP right away. And of course, I'm willing to cooperate with you. Yeah, but how would you visualize that? I can't possibly send everybody to Bangkok and meet you. So. Stel, je krijgt nu een relatie. Zou je dan willen dat jouw vriend PrEP gaat slikken? Als hij dat wil, ja. Maar het is niet nodig. Als je in een monogame relatie zit en je bent ondetecteerbaar, dan is het niet nodig. Want er is praktisch gezien geen kans op overdracht. Weet je wat de meest gezochte zoekterm van prepnu.nl is? Truvada kopen. Waar kan ik PrEP krijgen? Dus wij doen van alles. We informeren wat is het en hoe werkt het en dadada. Dat is niet waar de mensen voor op die website komen. Die mensen willen PrEP. Mensen hebben wel heel veel geld over om uit te gaan, om wat te drinken, om drugs te gebruiken. Daar besteden ze ook geld aan. Dan denk ik van ja, dan zou je dus ook wat geld kunnen besteden om je te beschermen om een ernstige ziekte te krijgen. Het zou mooi zijn als de overheid dat zou doen, maar de kosten in de gezondheidszorg die reizen de pan uit. Dus misschien zou een bijdrage hierin helemaal niet zo gek zijn. I think people have the right to have their different lifestyle as long as it's with responsibility and it's safe for themselves and for other people. There's nothing wrong with doing that. Iemand moet de kar trekken. Ja. En nu zijn we in 2016. En de car waar die staat nog steeds ergens geparkeerd. Die wordt wel aangetrokken en geduwd, maar hij staat gewoon nog stil. Ik wil dat die mensen pillen kunnen krijgen. Als die minister niet van plan is om dat te gaan doen, dan moeten we serieus gaan nadenken of we op een andere manier, of we kunnen zorgen dat mensen op een verantwoorde en betaalbare manier aan hun medicijnen komen. Voorlopig blijft het onduidelijk wanneer PrEP in Nederland betaalbaar en toegankelijk wordt voor iedereen. Het GGD-project loopt pas af in 2018 en daarna moet de uitkomst nog onderzocht worden. Tot die tijd lijkt een PrEP-revolutie en het einde van de HIV-epidemie nog een verre droom.